Een zoelwaartype joert en de lucht zou stadig gewoon meer en meer aanzetten. Want vanuit het zuiden moest dat buiengebied nog komen. En dat valt dan natuurlijk op het ene plak wat mooi, het andere plak valt het zin. En dan heb je soms stevig tonger, stevige windsteden, of zwieren windsteden. En je hebt soms ook hagel en een protte wetter. Ja, en van die buien binnen we joen nog net helemaal oud. Maar vanmorgen liep het wel aardig. Ik zet het op mijn berichtje. Joen, eerst nog kans op een aantal pittige ruin- of tongerbuien. Dat kan van plak tot plak verschillend wezen. In buien nog altijd een kans op windsteden, hagel en soms ook flink wat wetter. En dat betekent dus kans op wetterlijst. Dan bekomt het letter joen en vannacht. Vannacht wordt het droog. Temperaturen 19 of 20 graden. Een warme nacht. Maar een wind uit het 1 mei letter zuidwest. En die helpt letter in het kust- en maatgebied aan. Maar ik boven de marren ontkräftig op hut. Dus blijft die waarschuwing van de wettersporter. Morgen zinnen, bewolking, in het oosten misschien nog een enkele ruin- of tongerbui. Via is aardig droog, we kennen wel naar het stroom, we kennen erop uit. 21 rond 24 graden en simmertemperatuur. En de zuidwestenwind matig ontkräftig, bij vlagen misschien nog wel sterker in het watergebied. Dus blijft die waarschuwing voor de wettersporter. Dan terug de magnetische en maandag. Op maandag en tiesje een aantal buien. De zinnen erbij. Op maandag nog zo'n 22, 23 graden. Op tiesje zo'n 20 of 21 graden. Kunnen we even bekomen van de hitte. Maar woensdag is de warmte weer om. 24 of 24 graden. En het ligt woensdag nog droog te blijven. Deze dagen flink wat wind. En we met de maandag maar weer even in het waarschuwen.